It being Women's History Month, I would like to bring you a poem that's not slow. It's quite the opposite of slow. But I think we've all heard of the beat poets, right? Kerouac, Ginsberg, etc. But we maybe you don't know, but there were a lot of female beat poets. Some of them were published, but some of them were put in mental hospitals by their dads. So I would like to invite you to maybe come with me and try to find them again. This poem is mostly in Dutch. I hope that's okay. There is some English. We'll see if that works. Let me see where it is. All right, this is called You've Missed a Beat. Kerouac, Ginsberg, Burroughs, Cassidy, Jack, Allen, William, Neal. You've missed a beat. Kerouac, Jan. You've missed a beat. Kerouac, Edie Parker. You've missed a beat. Burroughs, Joan. You've missed a beat. Cassidy, Carolyn, Cohen, Elise, De Prima, Diane, Johnson, Joyce, Henderson, Luann, Leverton, Denise. You've missed a beat. Ik zag ze. Draagmoeders van een generatie verdelgd door krankzinnigheid, uitgehongerd, hysterisch en naakt. Ik zag ze, die wild-eyed, vanuit rook ontsprongen, vreesloos en kansloos, tippelend langs de lang verlaten straten voor een peuk en een zin, die langs ganzenveer en boreling niks vonden, maar die flessenhals was vrij, hun hart tegen het glas gedrukt, naar sterren kijken en zagen morgen. Die opgroeide in keurslijven en bakvormen, gouden ringen in dagmerries overgingen en de vraag stelde nog voor het bloed begon. Die met halskettingen en enkelbanden rammelde tot de buste brak en stukken achterlieten zonder lijm, meedogenloos vermorselde zonder ogenblik over harde schouder. Die dronken, neukten en snoven, niet als accessoires, maar als sterveling. De self-destructive heroines in a Beats Boys Club. De marijuana, peyote en benzedrine, de gin, morfine, mescal, LSD, maar vrij en op de papieren ogen baarden aan voorzichtigheid een waagstuk schreven. De prima, Diane, you are the bread and the hairline noise of my bones. You've missed a beat, haar niet gezien, gemerkt, gewaar, gevaar. And you will shine and shine, unspent and underground. Die geroskampt als te slim, te rusteloos, gemaand, besmeurd, vermoord, smeared the inner man with the coction till he burned, like worms of light in quicksilver, not the fool's puffballs of marsh fire. Die ziek, verziekt, beboet, bepast, bestraft en eindig. Are we what we think we are, or are we what befalls us? Cohen, Elise, die witte muren, schorten en lakens, die roodgroene pillen en kussen en tralies, die watten in de mond en kaken gesloten, die restraints, convulsions en elektroden, die verpieterde, die verdwenen. A lost battalion of platonic conversationalists jumping down the stoops of fire escapes, of window sills of the empire, stayed out of the night, die s'nachts huilde onder bomen over wilde dromen, katatonisch neergezet en afgerond, brusk genomen. En toch, die onverbeterlijk en onvergankelijk en nieuwe morgens rond en rond, en als ze gingen, geen gebroken harten achterlieten, die als ze gingen, zagen. Morgen, die misschien morgen zagen, die ik in mijn dromen zag, die ik zag, die ik zag. Zeg. Thank you.